Zelfvertrouwen, welke spelers gaan het doen straks? We beginnen met Waterhuis in de goal. Viermans achterhoede, Van der Weerde, Faber, Valks, Numan. Viermans middenveld, Fink, Jonk, Wouters, Cocu. En twee man voorin, René Eikamp en Luc Niels. Ja, het gemis van Ronaldo, daar is genoeg over gezegd. Cruijff zegt dan weer, ach, PSV is gewend aan te spelen zonder Ronaldo. Ronaldo is natuurlijk een speler met exceptionele waarde, zeker in dit soort wedstrijden. Maar we spelen nu al drie kwart seizoen zonder Ronaldo. En René Eikamp heeft dat fantastisch opgevangen. Andere manier van spelen, meer vanuit het team, Ronaldo meer de opportunist. Wat verwacht jij van deze wedstrijd? Nou, je hoopt dat het een goede wedstrijd is, omdat het toch twee in de basis genomen zeer goede voetballende ploegen zijn. Hoe dat in gaat ontwikkelen, ja, dat deed natuurlijk doodgewenst. Maar laten we zeggen, de kwaliteit is aanwezig, dus waarom zou het niet een mooie wedstrijd worden? Dit is de ploeg van Barcelona. De komst van PSV is voor dit Barcelona niet angstaanjagend. Aan de andere kant, voor PSV is Barcelona een hindernis die te nemen lijkt. Kortom, de kansen hier in Barcelona liggen volledig open bij de eerste van de twee wedstrijden in de kwartfinale van het toernooi om de UEFA-beker. Het lijkt de huidige positie internationaal en misschien ook wel nationaal. En de vraag is dan ook, hoe is het met de sportieve honger van PSV? De sportieve honger in een beslissende fase van het seizoen. Nu de mogelijkheden internationaal en ook nationaal toch eigenlijk open lijken te liggen. Arthur Newman heeft gezegd, naar de andere kant, er is een Zweedse scheidsrechter. Johan Cruijff. Hij heeft Kveljar uit de hoge hoed getoverd. En hij heeft De La Peña aan de kant gehouden. Cruijff. Advocaat, zij kennen elkaar als spelers. Als spelers met name uit de tijd toen ADO nog bestond, ADO en Ajax. Kveljar dus in de voorhoede bij Barcelona, De La Peña op de bank. Dat 19-jarige spelertje met die kale kop. En die speler staat ook bekend als een groot talent, als een man die nu al vorm geeft aan het huidige Barcelona. Maar hij staat er dus nu naast. Kveljar staat ernaast en bovendien mist Barcelona Ferrer en Nadal door blessures die zij kort geleden in de laatste competitiewedstrijd hebben opgelopen. Nou, PSV doet het natuurlijk zonder Stam, die wel toekijkt in dit stadion. Stam is niet speelgerechtig. Paalplaats is geblesseerd, die is hier ook, maar niet aanwezig. Jonk staat ervoor, Busquets in het doel. Niels, hangen. 1-0 voor PSV. Ja, via de muur is het raak. Nou, zo snel kun je maar binnen zijn. Vijfde minuut. Niels schiet raak voor PSV nadat die bal in de muur van richting wordt veranderd. Is dat blijdschap aan de kant van Eindhoven? Busquets rent nog heen en weer. En daar, ja, dan ben je altijd kansloos natuurlijk. Omdat of Baquero of Abelardo de bal tegen zich aankrijgen. Het leek me Baquero. Nou, doen we dat. En hoe? Hier is mee. Op rechts is Eikelkamp. Eikelkamp. Goed gezien tegen de paal. Het uiterste wat hij eruit kon halen, haalt hij eruit. Eikelkamp. Het was moeilijk om die bal uit die hoek onder controle te houden. En om er iets mee te doen. Busquets. Oh, wat doe je nou weer, keeper? Jong. Busquets. Wat een knoeier, hè? Eikelkamp. Nou, ja, knoeit nu ook. Onvoorstelbaar wat er ineens gebeurt. Die keeper die weer helemaal zichzelf is, zo lijkt dat, met van die rare capriolen. En dan eigenlijk ook niet de moe is van de situatie daarvoor. Geel voor Wouters. Ja. Ja, dat is duidelijk. De scheidsrechters zijn internationaal weer streng. Dit is eigenlijk lastig hoor. Beetje plindelings, maar wel met veel gevoel. Zo schampt die bal de paal. Maar toen was het nog niet over. En dat blijkt niet uit deze herhaling. Daar krijg ik. Nu man. Dat is wel jouw nu.
Veljar, maar meegenomen. Een dankbaar kerel, 1-1. Eerst mocht hij niet schieten van Veljar, daarna kreeg hij alsnog de kans toen die bal terugkwam. En zo is het 1-1. Er is veel mogelijk vanavond, zo lijkt het. Een snelle treffer voor PSV. Redelijk snel is Barcelona gelijk in de 22e minuut door Bakiro. Goed onderschept. Heel goed onderschept. Nu wel goed voor Cocu. Daar is Eikelkamp. Jongen, jongen, het zijn toch wel kansen hoor. Want hij staat er echt helemaal alleen. En hoeveel mogelijkheden krijg je zo internationaal? En dan mag je nog niet eens mopperen dat het dus een hoekschop wordt. Cocu doet dit goed. Eikelkamp. Jong, nu man. Cocu, ja, daar heb je weer de ruimte. Goed geschoten, wel zijde. Ja, wat heeft goed geschoten? Mensen voor het doel vinden dat niet. Want het is een hoek van waaruit je maar heel moeilijk raakt. Ik vind de Nielis en Fink voor het doel stonden. Door het poortje. Daar aan de kant. Nielis. Nou Fink. Jong. Hoekschop. Er is wel een kansje. De mensen te doen wanneer de lucht ook iets voorstellen. Kopbal op de doellijn weggehaald, kom op halen. Helemaal fijn, doelpunt toch? Doelpunt toch, Nielis? Hij weer. Hier heb je de hoek van, daar heb je de treffer. 2-1 voor PSV. Totale wanorde bij die hoekschop, want de ruimte die Faber krijgt om te kunnen koppen is immens. En daarna komt de kans voor Nielis, die alles heerlijk benut. De ruimte, de vrijheid en vervolgens heeft hij natuurlijk zelf de feilloze precisie. Jong. Vader. Op de doellijn, Amor. Nielis, ineens. En wat een treffer. Weer hij, Luc Nielis, de Belg. Al eerder goed voor 23 goals voor PSV, waarvan 16 in de competitie. Nu eentje uit de vrije trap met behulp van Bakiro. En nu de tweede, volledig op eigen rekening. PSV 2 doelpunten in Barcelona. Het scheelde weer niet veel, Valks. In de lucht valt er altijd iets te halen bij Barcelona. Ja, Nielis zag zijn kansen. De scheidsrechter heeft gefloten vanwege het gevaarlijk spel. De hoop BVB. Ja, het kan. Het is een aanvaardbare uitleg. Kijk maar hoe hoog het komt. Overtreding Valks. Wat krijgt hij? Wat krijgt Valks? Alleen een vrije trap tegen, dan moet je niet te veel praten. Figo. Ja, hij krijgt nog geel ook. Ja, maar wat betekent dat? Dat hij de volgende wedstrijd zal missen. Figo krijgt een zetje. De man die 2 jaar met hem speelde met Stan Valks. Het lijkt me wel een fles voor glas. In de boel weer. Weer de set. De muur, Guardiola de vrije trap. Nu maar is dat knoppen. En daar is de trap. Dit is achter de lijn. Was daar in Bremen nog twijfel over. Nu lag de bal achter de lijn bij Waterneus. En dat leek me best goed. Nee, dat is Abelardo.
Een desperate poging van Waterhuis om die bal nog voor de lijn tegen te houden. Maar de bal is erachter, rolt erin en wat Waterhuis daarna doet, doet er niet meer toe. De vrije trap, eigenlijk de terechte gelijkmaker gezien de meerderheid van Barcelona. En zo is het na weer 27 minuten. Raak voor Barcelona 2-2. Eikelkamp, Abelardo, Nielis. Zenden, ja, nou, scheidsrechter. Wordt hij niet vreselijk in de rug gelopen? En zou dat dan geen 11 meter trap waard zijn geweest? Voor die kleine Maastrichtse jongen.